U zou het misschien niet zeggen als u achter mij kijkt, maar ik ga vandaag op bezoek bij een imker hier in Zeeuws-Vlaanderen. We zijn in de polders van Filipijnen, maar we gaan toch echt op jacht naar de bij. Maar imker ben ik sinds verleden jaar september. Dan heb ik mijn eigen volkje en daar ben ik ermee begonnen. En ik wil dat al heel lang. Maar ja, dan werkt u 5 dagen in de week. En ik vind dat je er tijd voor moet hebben. Dus nu ben ik met de VUT. En ik zei, dan ga ik allemaal leuke dingen doen die ik enkel leuk vind. En daar was bijen 1 ding van. Oké. Ja, en daar kunnen de mensen in de omgeving ook van genieten, want er komt natuurlijk ook honing vanaf. Ja, ik had veel honing. Eerste keer en ik had 22 kilo uit 1 kast. Dus dat was heel goed. Dat smaakt naar meer voor imker Frida en dus wil ze gaan uitbreiden. Daarvoor heeft ze echter wel de hulp nodig van het natuurlijke overlevingsinstinct van haar bijen. De bijen zijn zo slim, dus ik heb de bijen gepakt met wat larfjes. En dan zeggen ze, hé, we missen een koningin. En dan maken ze een eigen koningin. Oké. Dan maken de werksters, die geven ze speciaal tot 3 dagen het eerste larfje eten, speciaal voeding. En dan krijg je koningin. Ja, dat is ongelooflijk. Ja. De bijen, dat is, ja. Maar een hoornaar, die heeft wel 500 koninginnen in een nest zitten. En daarom is het zo gevaarlijk, een hoornaar. Frida probeert haar bijen zo goed mogelijk te beschermen tegen het gevaar van de hoornaar. Daarbij zijn deze houten constructies een belangrijk hulpmiddel. Harpen noemen we dat. Harpen, dat zijn allemaal ijzeren draadjes. En daar staat stroom op. En een bij die vliegt rechtstreeks naar ze in het gat waar die in vliegt. Maar een hoornaar vliegt van links naar rechts, die zweeft meer. En dan raakt hij die ijzeren draadjes en dan raakt hij bewusteloos. We krijgen hem nog niet dood. Die kunnen zoveel hebben, die zijn zo sterk. Stapje voor stapje hoopt Frida haar bijenhobby uit te breiden. Al moet het natuurlijk niet te veel op werk gaan lijken. Ja, kan je wel zeggen. Nee. Nou, maar ik wil maar een paar volken, nog een stuk of 4, 5. De meeste imkers gaan wel naar 10 volken. Ja. Het is een soort verslaving. Maar mijn man had al gezegd, je pakt er maar toch 5 hoor. Dus ja, ik word al een beetje... Ja, maar je kan nog even uitbreiden dus? Ik kan nog, ja klopt. Ik heb er maar 2 nu.